Lierse TV sprak eerder deze week met Arjan Swinkels. De Nederlandse verdediger is eindelijk verlost van zijn knieblessure en speelde maandag mee met de belofte. Het was wel een keer fijn om een wedstrijd te spelen. Het heeft inderdaad lang genoeg geduurd. En, ja, ik voel me goed. Ik merk wel, na een minuutje of 70 dan wordt hij wat gevoelig. Maar ik denk dat dat normaal is, zeker als je zo'n lange periode geen 90 minuten gespeeld hebt. Maar, ja, over het algemeen wel tevreden. Het resultaat niet, maar over mijn eigen wedstrijd. Ik was blij in ieder geval met 90 minuten. Ik heb een aantal gewoon goede duels kunnen spelen. Ook om te kijken hoe het zou voelen met de knie. En daar heb ik verder geen reactie op gehad. Dus daar was ik wel tevreden over. Arjan was 2 maanden oud nadat hij de mediale band van zijn knie scheurde. Maar nu is hij opnieuw volledig fit. Ik moet zeggen, dus voor het eerst een blessure aan de binnenband van de knie. Ik moet zeggen, ik heb nooit instabiliteit gevoeld bij mijn andere blessure. Ja, dit was eventjes wennen en soms merk je het nog wel eens een beetje met draaien of een keer als ik een bal trap. Maar de band is gewoon volledig genezen, dus normaal gesproken moet dit gewoon alle impact kunnen weerstaan en opvangen. En dus het zou geen probleem moeten zijn en daar ga ik ook van uit. Swinkels miste dus het volledige seizoensbegin. Voor Lierse een periode met ups en downs. Ja, het is nooit leuk als je geblesseerd bent. En, ik moet zeggen dat we goed begonnen, alleen dat daarna de resultaten inderdaad wat tegenvielen. 2 mooie punten gehaald tegen de toppers, maar uiteindelijk gaat het meer om de punten tegen de andere ploegen. En ik denk dat we daar te veel punten hebben laten liggen en daardoor staan we denk ik nu op dit moment niet zo goed voor. De wedstrijden bekijken vanuit de tribune was voor Arjan best frustrerend. Op het veld dan heb je er wat invloed op en zie je misschien niet altijd alles. Ja, op de tribune dan, vind ik het vervelender en dan zie je meer en je kan niks doen. Dus op tribune wedstrijd kijken is niet zo ontspannend voor mij. Nee. Dat Lierse de ervaring van Swinkels de voorbije week heeft gemist, daar is iedereen het over eens. Ah ja, kijk, ik denk dat er heel veel wordt gesproken over ervaring in een jonge groep. Maar ja, uiteindelijk denk ik dat het ook met andere dingen te maken heeft. Maar ik vind ons wel, ik denk wel dat ik een speler ben die veel coacht. En ja, ik ga ervan uit dat ik dat op een goede manier doe. En dat ik denk dat ik de jongens wel wat bij kan brengen. Ja, of dat een toegevoegde waarde is. Ja, ik denk het wel in deze groep, ja. De aanvraag is of we Swinkels nu zaterdag al mogen verwachten op het veld. Ik heb met de trainer wel wat gesproken de afgelopen weken natuurlijk. En de trainer zegt, ja, als je niet helemaal 100 bent, neem ik je niet mee. En daar heeft hij groot gelijk in. Want ja, het kan zomaar zijn dat iemand anders na 2 minuten geblesseerd raakt. En dan moet je ook gewoon bijna 90 minuten lang spelen. En daardoor heeft hij ook gezegd, speel eerst maar een wedstrijd beloftes. Nou, dat is goed gegaan. Dus nou ja, ik ga er dan wel vanuit dat ik in ieder geval weer fit genoeg ben om geselecteerd te worden. En dan zal het wel aan de trainer liggen of dat hij dat doet. Onder die trainer, Slavisa Stojanovic, veranderde er ondertussen heel wat bij Lierse. Hoe ervaart Arjan die aanpassing? Ik denk dat je gewoon puur qua speelwijze heel anders voetbalt dan dat we dat hiervoor gedaan hebben. Toen was het vooral controleren en ook veel balbezit. Ja, deze trainer zegt vooral, je moet gewoon goed compact staan en op het moment dat we de bal hebben, moeten we meteen vooruit kijken en eigenlijk zo snel mogelijk naar de goal van de tegenpartij, want ja, daar is de enige plek waar je doelpunten kunt maken. En dat is wel een verandering, denk ik, met hoe we daarvoor gespeeld hebben. Het behaalde punt op Standaard gaf de spelersgroep een mentale boost. Maar daar moet je volgens Arjan voorzichtig mee omspringen. Kijk, ik denk dat de afgelopen tegen Anderlecht ook was goed voor het vertrouwen om daar een punt te pakken, zo op het laatste moment. Alleen ja, de wedstrijd daarna zag je dat, dat we eigenlijk toch een flinke klap te verwerken kregen. Ja, dan heb je daar wel redelijk tegen hersteld met een punt nou tegen Standaard. Alleen ja, je moet zorgen dat je niet zo'n zeperd weer oploopt. Het is fijn om vertrouwen ergens uit te halen, alleen je moet wel daar goed mee omgaan. En zorgen dat je van de week ook een resultaat had en eigenlijk gewoon 3 punten thuis moet houden. Dat moet dan gebeuren tegen Zulte-Waregem. Een belangrijke wedstrijd voor Lierse. Ja, belangrijk. Kijk, voor ons, ik denk dat iedere wedstrijd belangrijk is. En ja, natuurlijk is het fijn als je deze wedstrijd wint, want dan zorg je in ieder geval dat je aansluiting houdt. En anders dan kijk je tegen een gat aan en dan wordt het lastiger. Dat maakt deze wedstrijd iets specialer dan andere. Maar voor de rest denk ik dat iedere wedstrijd op dezelfde manier benaderd moet worden. En dat we bij iedere wedstrijd de 3 punten gewoon binnen moeten blijven. En dat is dus niet anders komende zaterdag dan andere wedstrijden. Met Zulte-Waregem treft Lierse een ploeg die de voorbije jaren stevast play-off 1 haalde.
maar momenteel staat SCV slechts voorlaatste. Het is een ploeg die de laatste 2-3 jaar goed bovenin heeft meegedraaid. Je ziet ook dat ze nu aan het uitbreiden zijn met het stadion. Alleen, er zijn toch wel veel spelers vertrokken. Ja, dat is niet zo makkelijk om op te vangen. En dat ze zo laag staan, had ik niet verwacht. Maar ja, je ziet wel, het is al vaker gebleken. Ik denk, Westerlo heeft een keer Europees gespeeld en het seizoen daarna degradeerde ze. Dus het is ook niet dat het nooit voorkomt.